Oh, matjes. Hoe moet ik dit nou weer laten? Gooi gewoon weg. Dan moet je weer als je weer doet. Ja. Je moet gewoon weer in doen. Anders word je zo... Het ziet er wel heel fout uit eigenlijk. Ja, weet ik. My hand puppet. Hey, up yours. You know what finger I'm holding up? Dit is het cadeautje ook gewoon al die. Ja, ik gooi er even in de knap in. Neem je gewoon een film op, hè? Ik neem het gewoon af, inderdaad. Wat toch graag je hand in dingen stoppen, of niet? Oh ja, Hè? natuurlijk, waarom niet? Hey. En de rest is watjes, toch? Nog meer? Of ze zegt Oh, is nog gewoon iets, niet ja. en dan... Hele ding leeg. Ja. Oh, zit er iets in het hoofd? Dat lachje klinkt zo van wel, ja. Was dat het wel? Dat hoor, oké. Ja. Dan Ja, moet ze dit weg. stoppen. Drukken, harder. Dieper. Ik weet niet of je ouders dit willen zien. We moeten zo in de deuk liggen. Hij is wel leuke bollen dan die eerst. Dat hij nou